Ik verwacht heel veel spanning. Ja, competitie gewoon. Het gaat nu gewoon echt starten, dus ik heb er echt onwijs veel zin in. Gewoon lekker achter de naaimachine. Heel spannend. Ik ben best wel zenuwachtig, dus... Echt heel erg, maar ja, komt goed. Vandaag gaan we vooral op letten hoe ze beginnen aan de wedstrijd. Of ze als team gaan samenwerken. Ze zijn dus nu bezig om een patroon te tekenen voor het eerste proefmodel. Als dat proefmodel klaar is, dan moeten ze het patroon definitief gaan maken. En dat gaan wij dan pas beoordelen. Dus vandaag beoordelen we alleen de pre-competitie. Dus de marktonderzoek en de designs die ze ontworpen hebben. En morgenavond beginnen we met het beoordelen van de live competitie. Wat wij vandaag gaan doen is beginnen met patronen maken. Ja, we gaan kijken of we alvast een stukje kunnen doen voor het proefmodel. En we moeten de formuliertjes invullen en ja, ik weet eigenlijk niet wat we voor de rest gaan doen. Gewoon proberen zo ver mogelijk te komen vandaag. Het wordt dadelijk allemaal uitgelegd. We krijgen nog een half uur uitleg. Wordt alles duidelijk uitgelegd wat we moeten doen vandaag. Grote getal. 21. Ja, 21. Dan heb je tijlengte, dat is min 1 centimeter. Dus dat is opgemeten, dat is 37. So let's wait and see what's going on and what's going to be happened soon. I cannot criticize the differences, but actually, as you know, lots of Dutch designers are coming up to the front pages and front stages lately. We are competing and we are in partnership. Ja, ik ben nu eigenlijk best wel moe en kapot. Ja, in het begin ging het best wel moeizaam. Moest nog een beetje wennen en zo, maar toen ging het wel weer beter. Maar... Ja, tot nu toe gaat het heel goed. We liggen mooi op schema. We hebben het proefmodel bijna klaar, dus we weten nu. We hebben alle foutjes ontdekt, dus alle foutjes zijn nu weg. Dus kunnen we morgen helemaal beginnen met goede stof. Dus ja, gaat goed. We zijn tevreden. Doei Jurjen, doei Jurjen.